4, 3, 2, 1. Een van de bekendste kleierzaken van Remun, de H&M, is verwoest. Het nieuwe pand van de H&M ligt aan de Mert en er was vroeger een Chinees restaurant gevestigd. Voor de H&M was het nog een hele klus om het pand volledig op te knappen. We zijn bij H&M altijd aan het optimaliseren op elk gebied. En deze prachtige plek kwam vrij en vonden wij zeer geschikt voor een hele mooie nieuwe H&M winkel. Daar moest wel nog van alles in gebeuren. Hè? Het pand was nog lang niet klaar om er een winkel van te maken. Nee, klopt. Nee. Zoals bij elk nieuw pand wordt er een archeologisch onderzoek gedaan. En dat was ook bij dit pand het geval. Ja. En dat leverde ook nog wel wat vondsten op volgens mij. Ja, zeker. Ja, we hebben vondsten gedaan die teruggaan naar tijden van vroeger. Archeologische vondsten. En deze zijn in de winkel te bewonderen. Er zijn een beerput en nog een angerput. Dus je kunt ze niet alleen shoppen, je kunt ze ook nog historie en cultuur snuiven. En ja, dat is wel heel bijzonder. H&M zelf heeft strikte regels als het gaat om de winkelindeling. Daarom is het wel bijzonder dat het hoofdkantoor in Zweden toestemming gaf om deze archeologische vondsten zo'n prominente plek in de winkel te geven. Hierachter zien we een beerput. Die is blootgelegd voor het winkelend publiek met een glazen plaat. Dus iedereen kan tijdens het shoppen deze prachtige cultuur aanschouwen. Af en toe al mensen er voorzichtig omheen lopen, maar je kunt er veilig overheen. Ja, je kunt er zeker veilig overheen. En we hebben ook nog een andere plek achter in de winkel, ook nog wat blootgesteld voor het winkelend publiek. En ja, het is echt prachtig om te zien. De Chinees heeft uiteindelijk 5 jaar leeggelegen en het was op een hele belangrijke plek in ons winkelgebied. Omdat als mensen de Mert op komen lopen en ze kijken tegen dat eerste leegstaand pand in de Steinweg, dat is nooit goed. Dus ook voor de doorstroming van het winkelend publiek is dit echt een fantastische aanwinst voor winkelstad Remun. Donderdag om 10 uur 's ochtends gingen de deuren dan eindelijk open voor het publiek. En de archeologische vondsten zijn natuurlijk prachtig. De meeste mensen komen toch vooral voor de laatste mode.